bij deze engelenboodschap voor vrijdag 8 maart. We gaan kijken welke boodschappen we mogen ontvangen. En ik begin weer met het hele mooie nieuwe orakelkaartendek wat ik heb gekregen van een van mijn trouwe volgers, de Helinde Engelen. Ik ben daar heel blij mee, dus ik heb die kaarten weer voor jullie voorgeschud. En voor vrijdag mogen wij de kaart nummer 26, dankbaarheid, ontvangen. Dus ik ga die boodschap er voor jullie bij nemen. De kaart dankbaarheid 26. En het zijn hele mooie korte boodschappen. Dankbaarheid gaat van hart tot hart. Wanneer heb je voor het laatst diepe dankbaarheid gevoeld? Daarmee wordt niet bedoeld dat je goed bent opgevoed en steeds dankjewel zegt. Het gaat om een diepe dankbaarheid ten aanzien van het leven. Mensen die van je houden, de zon die ons verwarmt, een tafel gedekt met gaven uit de natuur. Hiervoor zouden we dankbaar moeten zijn. We zien het leven vaak als iets wat vanzelfsprekend is. En we verwachten dat de magie van het leven ons op ieder moment kan beroeren. Er is iemand die al lang jouw diepe dankbaarheid verdient. En deze keer wordt niet de wereld van de engelen bedoeld. Ook al verdienen ze iedere seconde dank. Dus iemand verdient misschien jouw dankbaarheid. Nou, we gaan kijken wat er uit de Soul's Journey naar voren mag komen voor die vrijdag. We hebben gratitude. Oh, en dat had ik nog niet eens gezien. Dat, ja, beide kaarten. Dankbaarheid. Nogmaals. Ik ben dankbaar voor dit leven en de kansen die mij geboden worden, is de boodschap. En dit zijn affirmatiekaarten die je ook voor jezelf hardop kan voorzeggen, opzeggen. Dus twee keer dankbaarheid. En ik zie het nu pas. Wat mogen we nog meer ontvangen voor vrijdag 8 maart, universum. Vrijdag 8 maart. Universum, wat zijn de affirmaties die wij voor vrijdag 8 maart nog meer mogen ontvangen? Wat is de boodschap? Wat is de boodschap? Universum. Balans. Ja, en dat kwam ook in de reading van de donderdag naar voren. Die balans vinden. Pas op de plaats maken. En nu weer balans. Ik breng mijn leven, mijn wereld in een perfecte staat van harmonie. En ik doe dat zonder te oordelen. En zonder misschien ook jezelf te veroordelen. Universum, wat mogen we nog meer ontvangen? Wat mogen wij nog meer ontvangen voor vrijdag 8 maart? En we hebben de kaart succes. Ik weet dat er geen groter doel is dan lief te hebben. Voor sommigen van jullie ga je vrijdag inderdaad misschien je dankbaarheid naar iemand uiten. En dat kan zijn door een compliment, het kan zijn door een goed gesprek. Je gevoelens te uiten naar iemand, kan zelfs zijn door een cadeautje aan iemand te geven. Volgens mij kwam dat voor de weekreading ook naar voren, dat je een cadeau zult ontvangen of zult geven. We hebben de kaart vrede. Ik ben een wezen van liefde. En ik laat alle negatieve energie los. En dan hebben we angst. Ik realiseer me dat ik mezelf aan het testen ben eigenlijk om in de energie van liefde te leven. In plaats van je te laten leiden door je angst. En dan als laatste kaart die er uitsprong, geluk. Ik ben me ervan bewust dat gelukkig zijn betekent dat ik op het juiste pad ben. En onder op het dek hebben we envy. Ik ben hetzelfde als iedereen, maar met andere uitdagingen. Ik leg ze hier neer en we gaan de tarotkaarten erbij nemen, universum. Wat mogen we ontvangen voor vrijdag? Weer een kaart van geduldig zijn en healing, helende energie. Je engelen zullen je de juiste weg wijzen, zullen je beschermen. Zullen je leiden met die gematigheid kaart. Maar dit is ook letterlijk een kaart van matigen. Het rustig aandoen. Kalm aandoen. En het kan dus zo zijn inderdaad die donderdag ook een kaart van keuzes maken om meer balans te vinden. Dus dat kan iets zijn waar je dus een inzicht in krijgt en actief mee aan de slag gaat. Ook weer hier
Het kan zijn dat het ook te maken heeft met een bepaald compromis wat je gaat sluiten met iemand of ideeën die je gaat uitwisselen aankomende vrijdag. Je kunt te maken hebben met een koning van kelken, schorpioen kreeft vissenenergie of boogschutter wat heel sterk naar voren kwam. De gematigheid is de kaart van boogschutter. Universum, wat is de boodschap voor vrijdag 8 maart 2024? En daar komt de zon door. Koningin van Pentakels en de Pentakels 9. Wauw. Ja, echt die focus op jezelf, op je eigen stabiliteit, voldoende balans inderdaad alweer, zekerheid, je financiën ook met de Pentakels 9. En met die koningin van Pentakels inderdaad praktisch zijn, praktische stappen zetten. Ja, dat heeft alles te maken met de zekerheid, de veiligheid. Volwassen keuzes maken, maar echt die focus op jezelf. Ook jezelf iets gunnen met die koningin van Pentakels. Universum, we mogen nog meer ontvangen. En het kan zijn dat die koningin van Pentakels ook iemand is in je omgeving. Iemand die misschien je dankbaarheid verdient. Stier maakt steenbok, kan een goede vriendin zijn. Iemand die altijd voor je klaarstaat. Iemand die heel loyaal is. Wat mogen we nog meer ontvangen voor vrijdag 8 maart? Nog één kaart, universum, voor vrijdag 8 maart. En het kan ook zo zijn dat je zelf een van deze sterrenbeelden, stier, maagd, steenbok hebt. Of in die energie zit. Maart 2024. En nog meer pentakels, ja. En dit is echt een kaart van balans. Pentakels 6. Geven en nemen. Wijze beslissingen maken als het gaat om waar geef ik aan. Maar dit is ook iemand die heel gul is. Je rijkdom delen. Ja, ik heb het gevoel dat of iemand gaat zijn dankbaarheid naar jou toe uiten. Of jij, je bent heel gul. En je geeft iets aan iemand met die pentakel 6. Dit is een kaart van geven en ontvangen. Geven en nemen. Onder op het dek hebben we de kelken 8. Dus je terugtrekken van een situatie. Of iets achter je laten. Een belangrijke keuze maken waar wel emoties mee gepaard gaan. Want die kelken is waterenergie, is emoties. Voor sommigen van jullie heeft het te maken met een moeilijke beslissing die je gaat nemen, maar waar je van weet, het is nodig nu. En het kan dus ook te maken hebben met aan jezelf geven, met die pentakel 6. Maar ik heb ook het gevoel dat er gegeven gaat worden of iemand geeft aan jou. Ja, we hebben onder op het dek hier een samenkomen met vrienden en familie. Met de kelken 3. Goed nieuws wat er binnenkomt. Ja, je gelukkig voelen, je happy voelen. Harmonieus. Dit is echt harmonie tussen meerdere mensen. En dat hadden we hier ook liggen, hè? Ergens. Ik breng mijn wereld in een perfecte staat van harmonie. En daarvoor is het nodig om iets achter te laten wat je misschien wel heel moeilijk vindt. En waarbij je misschien ook wat emotioneel zult zijn. Waarom ligt hier die pentakels 9? En weer komt hier de gematigheid kaart naar voren, die boogschutter energie. Waarom ligt hier de pentakels 9? Waarom komt hier de pentakels 9? Universum. En voor degene die wat in de stress zitten, wat we dus zagen bij die boodschap voor de donderdag. Als je je zorgen maakt over iemand, en het kan een lid zijn van je gezin, het kan te maken hebben met kinderen, noem maar op. Dan zie je inderdaad dat er positieve nieuws over kan binnenkomen. Waardoor je eindelijk die emoties kunt loslaten. Waardoor je eindelijk een soort van opluchting ervaart. We hebben de zegenwagen, wauw. Dit is iemand die heel daadkrachtig de controle neemt, op zijn doel afgaat, weet wat zijn bestemming is, maar ook weer een kaart van balans. Universum, waarom ligt hier de pentakels 9? Echt een energie van onafhankelijkheid. Ook financieel onafhankelijk zijn, goed voor jezelf kunnen zorgen. Waarom ligt hier de pentakels 9?
En ja, single energie is het ook, die pentakels 9. Echt gefocust zijn op jezelf. Het hoeft niet te betekenen dat je inderdaad single bent. Maar het is wel iemand die echt gefocust is op zichzelf. Koningin van Kelken, ja. In plaats van jezelf wegcijferen aan anderen denken altijd. Dus iets leuks doen voor jezelf. Voor sommigen van jullie heb je iets gepland. Of heeft iemand anders iets voor je gepland. Of heb je iets gepland om met een hele goede vriend of vriendin te gaan doen. Als een soort van verrassing. En dat kwam ook weer terug in de reading voor de woensdag of de dinsdag. Het kan zijn dat iemand in je omgeving iets gepland heeft voor jullie om te doen. Waarbij je inderdaad onderweg zult zijn in de auto met de zegenwagen. Het kan te maken hebben met reizen, verplaatsingen. Iemand uit zijn dankbaarheid op die manier. Of jij laat je dankbaarheid zien naar iemand. Waarom ligt hier die koningin van pentakels? Van Kelken is waterenergie. De schorpioen, kreeft, vissen. En met de zegenwagen hebben we heel sterk kreeftenergie. Daarom ligt hier de koningin van pentakels. Weer een kaart die te maken kan hebben met reizen. Of een andere locatie die je gelukkiger maakt. Voor sommigen van jullie heeft het te maken met je werk, omdat hier zoveel pentakels liggen. Dus veiligheid, zekerheid, financiële situatie. Ga je een bepaalde plek verlaten om ergens een nieuwe start te maken. En dit is iets wat je meer rust, meer balans zal brengen. Minder uitputting, wat we dus zagen bij de reading van de donderdag. Uitgeput zijn. Waarom ligt hier die koningin van pentakels? Universum? Het aha-moment met het oordeel. Ja, een bewustzijn wat er komt van iets. Compassie voor jezelf hebben. Voor keuzes die gemaakt zijn met het oordeel. Maar ook een wederopstanding eigenlijk is dit. Met één been staan ze nog in die kist in het verleden en ze reiken naar boven en dat is de toekomst. Waarin je dus praktische stappen voor jezelf gaat zetten. Volwassen keuzes gaat maken. Want de koningin van pentakels is iemand die heel verantwoordelijk is. Iemand die ook echt eigenlijk een ideale partner is. Iemand die alles mooier kan maken. En alles op een hele liefdevolle manier. Voorzichtig, liefdevol benaderd. En dat was hier ook. Ik realiseer mezelf dat ik probeer te leven in de energie van liefde. En niet meer vanuit angst. Met die zwaarde 6 wat we hier hebben liggen. De zwaarde heeft te maken met in je hoofd zitten. Met bepaalde manier van denken ook. Dus handelen vanuit angst. Angst over dingen waarvan je misschien nog niet eens weet of het überhaupt wel zo zal zijn. En je kunt je heel bang maken over je financiële situatie. Hoe gaat het in de toekomst eruit zien? En je nu helemaal daarop focussen. Maar leef in het nu is ook de boodschap met de kaarten die ik zie. Sta met beide benen op de grond, want dat is wat die koningin van pentakels doet. Dus ik heb ook het gevoel dat er een bepaalde, dat je anders gaat denken. En er komt positieve vooruitgang met de staven 8. Er komen voor sommigen van jullie ook komt er communicatie vrijdag. En dit kan zijn van een goede vriend of vriendin. Of van een familielid. Waardoor je eindelijk wat meer rust kunt ervaren. Het kan ook iemand zijn die zegt van ja, ik hoop dat je klaar bent, want we gaan nu vertrekken ergens naartoe. Waarom ligt hier die pentakel 6?
pentakel 6. De pentakel 6 universum. We hebben de schildknaap van zwaarden. Tweeling weegschaal waterman. Dit kan staan voor jongere personen, voor boodschappers. Berichtgeving. Maar met die keizer erlangs, ja, kun je een berichtgeving krijgen van iemand in een positie van autoriteit met die keizer. Kan een oudere man zijn. Een hele mannelijke energie in ieder geval. Iemand die echt de leiding neemt, de controle neemt, structuur aanbrengt. En dat is ook iets wat de koningin van pentakels doet. Praktisch zijn. Alles moet praktisch regelbaar zijn. Herstructureren. Balans vinden. Geven en nemen. Kijk, die keizer is iemand die zegt, ik doe het op mijn manier. En het gebeurt zoals ik het wil. En zoals het voor mij goed is. Ik ga geen rekening houden met wat anderen daarvan vinden. Ik doe het op mijn manier. En dit werkt voor mij. Die koningin van Kelken die we hier hebben liggen, is iemand die heel zorgzaam is, heel liefdevol is, heel empathisch is. En haar hart volgt. Specifiek ook als het gaat om kinderen. Het is echt iemand met een grote liefde voor kinderen, maar vooral iemand die wil zorgen en haar emoties omarmt, zich mee laat slepen door emoties. Nou, de keizer is een tegengestelde energie. Dus ik heb ook het gevoel dat daar balans in gevonden moet worden. En ook bij de reading van donderdag, dat komt nu terug, altijd klaarstaan voor anderen. Actie ondernemen voor anderen. En ik heb het gevoel dat je nu actie gaat nemen voor jezelf meer structuur aanbrengen. Kijk, en we hebben hier de maankaart. En dit kan te maken hebben met dingen die niet zichtbaar zijn. Een soort van mysterieuze energie. Dus het heeft te maken met onzekerheid, met angsten, onrust. Waarom ligt die maan hier? Universum, waarom ligt hier de maan? En het kan ook zo zijn dat er goed nieuws binnenkomt over een baan waar je op hebt gesolliciteerd. Iets wat echt voor zorgt dat er meer balans komt en je financieel onafhankelijk zult zijn. Maar met die maan, we gaan hem nu verklaren, ja, kan er nog wat onzekerheid zijn. De kelken 9, wensvervulling, dankbaarheid, wat we hier hebben liggen, gratitude en dankbaarheid. En we hebben de zwaarde 5. En de zwaarde 5 is een kaart van willen winnen kosten wat het kost, een kaart ook van zelfsabotage. Een kaart van iemand die aan zichzelf denkt, misschien wat manipulatief is. Ja, je bent misschien wat onzeker om inderdaad die keuze te maken, om van die energie van de koningin van Kelken naar die keizerenergie te gaan. Je hebt het gevoel van, zien mensen mij als ondankbaar als ik op een bepaalde manier reageer of als ik eens een keer nee durf te zeggen. Misschien zien ze mij als iemand die geen rekening houdt met anderen, als iemand die egoïstisch is. Dus je vindt het misschien ook nog eens heel moeilijk om een bepaald patroon van jezelf achter te laten. Maar ik heb ook het gevoel dat er gewoon misbruik gemaakt is van je vriendelijkheid. Van jouw van je liefdevolle energie, eigenlijk je zorgzame energie. Ook met die schildknaap van zwaarden en de maan.
Er kan iets naar je toe komen, er kan communicatie of een bericht, informatie naar je toe komen waarvan je denkt, ja, moet ik hier nou blij mee zijn of niet? Want die kelken 9 is echt een energie van dankbaarheid, blijdschap, je lekker voelen, emotionele balans. En dan die zwaarde 5 erlangs. Ja, die zwaarde 5 blijft ook maar steeds in de readingen terugkomen. Dat vind ik niet zo'n hele fijne kaart. Maar ja, die maan die staat ook voor angst. En het is nu de bedoeling om inderdaad te leven vanuit liefde. Dus inderdaad dankbaar zijn voor alles wat je om je heen hebt. En dit niet voor jezelf te saboteren met die zwaarde 5. Op het moment dat je die dankbaarheid uit naar het universum en er ook uitspreekt. Dan zal er ook ja, terugkomen. Want ook die pentakels 9 die er... Of pentakel 6 die hierboven ligt, is een kaart van geven en nemen van karma. Dus datgene wat je geeft, ontvang je terug. En zoals ik zei, de koningin van pentakels is heel gul. De 9 van pentakels is iemand die heel onafhankelijk is. Het financieel erg goed voorstaat. Dus ik heb het gevoel dat je ook misschien de leiding gaat nemen in een situatie. Onderweg zult zijn. Onderweg naar een familielid, een vriend. Voor sommigen van jullie is er in het verleden... Heeft er iets voorgevallen of heb je heel vaak nee moeten verkopen aan deze persoon? En heb je nou zoiets van, ja, het is tijd om wat meer balans te brengen in deze connectie. En ik ga daarin stoute schoenen aantrekken. Ik ga de eerste stap zetten met die koningin van kelken. Dus iemand om wie je heel veel geeft. Heb ik het gevoel als dit jouw situatie is. En dat kan die koningin van pentakels zijn, stier, maar steenbok. Waar je inderdaad naartoe zult gaan. En het eigenlijk goed zult maken voor iets wat er in het verleden is geweest tussen jullie beiden. Of dat je geen tijd had. Of dat je aan jezelf hebt moeten denken inderdaad. Of dat je te veel tijd besteedde aan werk. Waardoor je ja, een bepaalde vriendschap wat hebt verwaarloosd als het ware. En... ja, dan zie ik je inderdaad een gebaar maken met die pentakel 6 naar deze persoon toe of andersom. En we hebben dus hier op de tafel heel sterk stier, maagd, steenbok met de koningin van pentakels, met die koningin van kelken, schorpioen, kreeft, vissen. En met de grote arcana kaarten hebben we heel sterk vissenenergie, ramenergie, kreeftenergie en boogschutter. Dus dat is jullie reading. Ik wens jullie een hele mooie dag toe. En tot de volgende keer weer. Dag!